Hallo lieve steenbok, leuk dat je er weer bij bent. We zijn aanbeland bij week 41, 7 tot en met 13 oktober. Het is een algemene reading, haal er vooruit wat je nodig hebt. Lieve steenbok, wat is jouw hoofdthema voor deze week? Wauw. De stilte in, de rust in. Misschien wordt het ook daadwerkelijk wat stiller en rustiger om je heen. Het voelt alsof je beetje bij beetje meer kan gaan genieten. Er komt meer innerlijke vrede, er komt meer liefde voor jezelf. Je bent echt hard aan het werk met jezelf. Laten we eens even verder gaan kijken, lieve steenbok. Wat je verder deze week kan verwachten. Wat kan de steenbok deze week verwachten? En dan zie ik toch dat je bezig soms bent met het verleden. Maar tegelijkertijd ook weer met de toekomst. Want je bent bezig met wensen uit te zetten. Je bent bezig met te kijken waar leef ik voor. Waar wil ik naartoe leven. Affirmaties doen. Positiviteit neerzetten. Ik zie dat je echt bezig bent met manifesteren. Echt gaan kijken waar je hart ligt. En daar heb je de stilte en de ruimte voor nodig. Tegelijkertijd zie ik dat je bezig bent met situaties. Die zomaar uit het niets komen. Of dingen die ineens positief gaan lopen. En dan hoor ik, let goed op de details. Want soms denk je, hoe dan? Maar wanneer we gaan kijken naar hoe dingen in elkaar zitten, zal je weten, oké, ik word hierbij geholpen. Ook met bepaalde zaken waarmee je mee bezig bent, hoor ik, ga bezig met de details. Dus bijvoorbeeld als je een contract gaat ondertekenen, lees de kleine lettertjes. Want het enige die het kan doen, dat ben jij. Dus hou je daar vooral aan vast en ga mee met de golven. Laten we eens even verder gaan kijken naar een mooie positieve boodschap. En ik moet deze zeggen. Loslaten creëert ruimte voor mij om te ontvangen. Ik hoop dat je hier wat aan gehad hebt. Ik wens je verder een hele mooie week toe. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.